Meneer Roselet en Bente, als ik het goed heb begrepen. Meneer Roselet, het Groninger paard, wat is er nou zo bijzonder aan? Ik denk dat het een grote combinatie is van verschillende factoren. Enerzijds het rustig zijn in het hoofd. En dat hebben wij natuurlijk als minder ook nodig, dat het rustig is. En het ook is een goed voorwaarts paard, dus er is een mooie sturing achteraan. Dus meer hoeft dat voor ons eigenlijk niet te zijn. U heeft ook een echt Gronings accent. Nee, niet echt. Maar dat maakt ook helemaal niet uit. Wat gaat u, ja, een paard sowieso natuurlijk, voor het rijtuig moet op en top gehoorzaam zijn. De afstand tussen de menner en het paard zelf is natuurlijk net iets groter en er hangt ook veel meer achter. Dus er zijn heel wat factoren die natuurlijk hinderlijk kunnen zijn of die storend kunnen zijn. Maar hij heeft wel het voordeel dat er niemand op de rug zit. Er zit alleen maar een kar achter en die is makkelijk te trekken, denk ik. Heeft u een speciale wagen daarvoor? Dit is in principe gewoon een standaard marathonwagen. Veel speciaal is daar niet aan. Het enige wat wij gedaan hebben is een iets breder lamoer laten zetten, zodoende dat er toch iets meer ruimte is in de wendingen. Maar voor de rest is dat gewoon een standaard marathonwagen. Ik begrijp dat u marathonwedstrijden rijdt. Op welk niveau? Ik rijd voornamelijk recreatief, maar dat is dan in België. Oké, in België is het misschien net weer iets anders geregeld als bij ons. Dat zal waarschijnlijk wel. Het zou makkelijk zijn als het overal hetzelfde was, maar dat is heel moeilijk. Wat gaat u ons vanmiddag laten zien aan het publiek? Dat is gewoon een beetje eigenlijk de gangen en de manier waarop dat bent in de wendingen gaat. Ook het Groninger ras eigenlijk gewoon voorstellen in zijn algemeenheid. En wat dat eigenlijk mij voor ook aan heeft gesproken toen dat ik ben heb aangekocht, dat is dat ze voor verschillende zaken kan ingezet worden. En dat wil ik gewoon nu even laten kijken. Vroeger heeft Bente voornamelijk onder zadel gereden, nu staat ze voor de kar. Dus, en thuis doen we ook nog een beperkt aantal landbouwtaakjes mee, dus in principe doet ze de 3 grote zaken. Multifunctioneel paard dus. Goed, dames en heren, we gaan kijken naar moet even spieken hoor, de heer Roselet met Bente, dames en heren. En dan kunnen we kijken naar de verrichtingen van dit Groninger paard. Ga de gang. Succes Jos. Het Groninger paard, een klein stamboek. Ik denk even de kleinste stamboeken van Nederland. Op het moment een 400 merries en 20 dekhengsten. Een oude paardenras wat van oudsher in de landbouw gebruikt werd, maar ook als carrossier, dus voor de koets. Dus we praten over de 20, 30 jaren. Na die tijd zijn er wat zwaardere hengsten gebruikt om het werk in de landbouw goed rond te kunnen zetten met de paarden. Eind 60 jaren kwam de mechanisatie steeds meer op gang. Waardoor deze paarden eigenlijk een beetje overbodig werden, met veel gekruist met volbloeden en veel Holsteiners. Uit die kruisingen zijn overigens stammen voortgekomen waar de hedendaagse rijpaardfokker daar nog steeds heel veel profijt van heeft. Als je terugkijkt met name in de springstammen, die het op dit moment nog goed doen, die komen vaak voort uit de oude Groninger broedlijnen. Een goed voorbeeld is bijvoorbeeld ook Stal Roelofs, die echt helemaal gebaseerd is op oud Gronings bloed, de Merrylijnen zeg maar. Maar goed, eind 60 jaren is door de mechanisatie het landbouwwerkpaard min of meer overbodig geworden. Daardoor ontstond de situatie dat op een gegeven moment bijna geen Groninger paarden meer voorhanden waren. Er was gewoon geen behoefte meer aan. Eind 70, begin 80 jaren is er een kleine groep enthousiaste mensen geweest die toch hebben gezegd van de paard moet eigenlijk behouden blijven voor de toekomst. Het is tegelijkertijd een beetje geweest met de oprichting van de stichting Zeldzame Landbouwhuisdieren, die overigens nog steeds bestaat. Het Groninger paard was een van de eerste rassen die daaronder vielen. En ja, van daaruit is de stamboekvereniging met Groninger paard ontstaan. Dat bestond vorig jaar 30 jaar. Zoals ik zei, een kleine maar zeker actieve vereniging. Waar nog steeds met veel toewijding paarden worden gefokt.
Maar eigenlijk een groot deel van de Nederlandse basissporters en uiteraard ook de recreatieve gebruikers prima mee uit de voeten kunnen. Het enige nadeel wat we een beetje hebben is dat het een redelijk onbekend ras is. En dat mensen hebben toch een beetje het idee van een lomp, zwaar paard waar je eigenlijk weinig mee kan. En ja, het tegendeel proberen we toch iedere keer te bewijzen door het paard ook te laten zien op keuringen, shows, wedstrijden en ja, zoveel mogelijk te gebruiken. De merrie die u hier in de ring ziet van de familie Roselet, de Belgische Melbert, is de merrie Bente, de 9-jarige modelpreferente elite merrie. Dat wil zeggen dat ze eigenlijk alle predicaten heeft behaald die binnen het stamboek te behalen zijn. Het modelpredicaat staat voor het exterieur van het paard zelf, dat heeft ze op de 3-jarige leeftijd reeds behaald. Preferentschap wordt behaald door diverse nakomelingen te laten zien. Het moeten dan 3 nakomelingen zijn waar er eisen aan gesteld worden qua exterieur. Dus er moeten minimaal 2 als veulen eerste premie halen. En ook eentje als 3-jarige, dat bent ook allemaal gebeurd. Een van haar dochters is inmiddels alweer modelmerrie, dus dat gaat mooi door. Daarnaast wordt het elite-predicaat wordt op de eis gesteld dat de moederlijn minimaal 3 generaties Gronings is. In dit geval is het een oude Groningse moederlijn. Ik weet niet, volgens mij dat hij zeker 1940 terug zover na te gaan in het Groninger bloed. Daarnaast moet een paard een aangespannen op de rijkbedoef onder het zaal dan op het wagen laten zien. Dat is ook het goed gevolg afgelegd aan de nakomelingen worden deze eisen gesteld. Het lijkt er nog een redelijk zwaar predicaat te zijn, want er zijn inmiddels pas 2 merries in Nederland die dit behaald hebben. En daar is Bente er één van, dus dat geeft wel een beetje aan de waarde voor fokkerij voor zijn paard. Naast het fokken is de merrie ook ingezet in de sport. Ik kan het weten omdat ik hem zelf 5 jaar in bezit van heb. Ja. Mijn dochter heeft er tussen het fokken en de veulens door veel mee gesport. Dus ben je samengesteld geweest. Elstad gericht, ruimschoots zelf. Het paard was capabel zat om te crossen. Daarnaast was er L2 dressuur in het zadel en L springen. En dat deed ze ook zeker niet onverdienstelijk. En ja, het is wel leuk om te zien dat zijn paard, nadat je erover koopt, toch nog weer in een heel andere tak van sport terechtkomt. Namelijk het aangespannen rijden. En waar de huidige gebruiker ook zeer tevreden over is, zover ik begrepen heb. En ja, het is gewoon leuk om te zien. Het benadrukt wel de enorme veelzijdigheid van zijn ras. Je kan er eigenlijk alles mee. Ik heb er zelf voor de hoisters gehad, voor de platte wagen, voor de leidersleep. Vliegende pijt eraf, met stel gillende kinderen erop. Ja, geen probleem. En ja, het is toch wel iets wat best wel waardevol is. Een stukje karakter, een stukje inzet. En gewoon een sober paard wat weinig nodig heeft, toch veel voor je doet. Dus dat is het grote paard zoals je het nu voor ziet. Nou, hartelijk dank voor deze duidelijke uitleg bij Bente. En wat Bente allemaal kan en wat Bente allemaal doet. Dames en heren, u weet, de Zeeuwse Dag van Paard is met name een dag waarbij we ook de verschillende rassen aan willen tonen. Dan vertegenwoordigt Sturm, moet ik zeggen, van het Groninger paard is natuurlijk erbij heel welkom. En zeker met expertise van beide heren en het enthousiasme waarbij ze met de sport en fokkerij bezig zijn, biedt zeker onze complimenten. Dames en heren, Bente, een representant van het Groninger paard. Dank u hartelijk.